De asfalteringswerkzaamheden aan de Martin Luther King Highway verlopen vlot. Het deel tussen de Meurswegbrug en de Water-Jacentstraat is reeds voorzien van een nieuwe asfaltlaag. De volgende stap is de aanpak van de weg in de richting van Latour. De werkzaamheden hier aan de haai worden uitgevoerd door de aannemer Dalian. De supervisie ligt in handen van het consortium Syntec Sunecon. En de opdrachtgever is natuurlijk het ministerie van Openbare Werken, Transport en Communicatie. De werkzaamheden verlopen tot nu toe vlot. Het werk is verdeeld in 4 secties. We zijn nu in sectie 1A, dat is tussen de Meurswegbrug en de Water-Hyacinthstraat. Hier is al een eerste laag asfalt aangelegd. De volgende secties die men gaat aanleggen is richting Latourweg. Tijdens het uitvoeren van de werkzaamheden zijn er natuurlijk een paar obstakels die we zijn tegengekomen. Zo hebben we te maken gehad met heel veel verkeer, heel veel vrachtverkeer, transport van houtblokken. Verder hadden we ook het normale verkeer dat in goede banen geleid moet worden. En we hadden ook te maken met regen in deze periode. En hebben we heel veel kabels en leidingen in en naast de weg die omgelegd moesten worden. Het totale project van de highway tot Latourweg vanaf de Meursweg moet circa begin 2020 worden opgeleverd. In grote lijnen is het ministerie wel tevreden met het werk dat tot nu toe uitgevoerd wordt. Er zijn natuurlijk een paar verbeterpunten, om het zo te zeggen. Die worden wel samen met de aannemer opgepakt. Van de highway is momenteel ongeveer 8 kilometer geasfalteerd. Dat is de zogenaamde sectie 1B tussen de Meursweg en de Water-Hyacinthweg. Er zijn daar al 2 lagen asfalt geasfalteerd. Momenteel is men bezig met het aanleggen van duikers. Er moeten 8 duikers gelegd worden onder deze strekking. En daarmee is de aannemer nu mee bezig. Tijdens het uitvoeren van de werkzaamheden hadden we natuurlijk te maken met het weer. De regenperiode hebben we gewerkt. En zoals ik al zei, veel vrachtverkeer en het normaal verkeer dat in goede banen geleid moest worden. Maar verder geen noemenswaardige obstakels. Met de buurtbewoners hebben we heel nauw contact. Zodra het werk start, verdelen we voor alle buurtbewoners een briefje. We laten onze contactnummers achter, zelfs onze e-mailadressen. En als er iets is, worden we natuurlijk direct gecontacteerd door de buurt.